YouTuber. So please comment, so please like and subscribe. And support like a food. Date right now my movie. And get that also please like and subscribe. Action aku my Australian one premises and also bully and give up me. Hey, my dear my summer YouTube better world. Also please comment and like and subscribe. Also please thank you in the goed wat jullie zien in mijn video's. Nieuwe dieren. Ik heb een zonbrand gekregen. Ik kan niet meer in die zon. Dat is in mij komen. Niemand komt in mij komen. Nieuwe kraken zijn. Mijn boetie en mijn oom en mijn man zitten in de zakken. En alsjeblieft kan je like en subscribe. Mijn mom helpt mij om al die goed te doen. En mijn sissie, ik zal mijn sissie voor kan zijn in een van mijn video's wees. En alsjeblieft kan je like en subscribe. Ik zal voor kan ons goed doen en dan zo. Wat dan morgen zeker zijn nee, ze mag niet. Maar als jullie zien, alsjeblieft. Jullie ik zo zeggen dat mijn morgen die van en dan gaan ik in zij dans. En gaan achter mijn morgen weer. Alsjeblieft. Ik wist niet wat ik is niet zo goed aan dansen. Alsjeblieft. Please like and subscribe. Bye. Peace.